het staat te vermonteren, het rijdt op ankers voorbij. Zwaaiende rokjes als sponten en minderen alle trein. Tralalala, tralalala, la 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 tralalala, tralalala. Oh, heel gezellig. Ja, in de bus natuurlijk altijd. Nee, het is echt heel leuk. Prachtig, wij vonden het zeer vereerd. Ik zei later worden ze het mij mooi ontwikkelen. Gasterlaan is het mooiste laan van Ierde. Dat zeggen ze deszelfs. Dus het paard waarom naar Gasterlaan. Want weet je hem dat er in de tijd, in het begin van de 50er jaren, een muziekgroepje wie, de Fleurige Troubadours? De wie net zo volle en ze dienen het ik nog oors als oors. Jaap Mulder van Recreatiepark Sondel jet iets, hij wie er de grote man van. Er zijn nog opnames uit 1952, maakt door de Rono in Greens. Nee, in 1953 had ze eigenlijk nooit weer Melko zong. De koor eigenlijk nooit weer moerte. Maar bezongen ze deze tour ik net? Zullen ze er eigenlijk nog wezen? Ze even snoeien, we gaan naar Ademar. De koper krieten, schreeuw is warm beroep. Bij de eigen oren en mijn laatste hoek. Goeie. Ja, dat wees daar. Ja. Oh ja. Ik ben in Zoormaar. Jo, ben ik van Ja. Ademar. Dat is hier vlakbij al hier. Ja. Dus, ja. Zoon van de bakker. Van vroeger. Mooiste stukje hier, hè? Ja, Dus, dit is een prachtig plek. ja. Mooie brengen, Ja, ja. Zullen we het mooi. hebben? Ja, ja. Mooi. Dan blieft het je er binnen. Ja. Dat is goeie. Goedendag. Ik ben Sjertje Cinema van de Weert. Cirkje Cinema van der Weert. Wat ben je? Ik ben zondags wat. Jeetje. Holly Dion. Holly de Jong. Maar jij bent de oudste, hè? Ik ben de oudste, ja. Ja. Maar ik wil heel voorzichtig vragen. Wat dacht je nou? Nou, ik ga zitten rekenen. Je bent hoe het om het 80 heen? Ik ben 84. 84. Ja. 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 Hier is de grote man, dat is... Jaap Mulder. Jaap Mulder, ja. Ik heb vanmorgen even in Sondelwest. Daar ga je. Dat is jouw baker maar eigenlijk. Dat is dus baker, maar daar ben ik volle bezig dat het sissen kennen, maar ze hebben hun levenswerk vernietigd. Ja. Er is niet meer van over. Nee, maar er is wel wat betters kan, hè? Dat is weer. Ja, Dat is weer, maar die emoties die gaan ik maar voort. Ik ga er 23 jaar wennen. Ja, maar die oude bunkers, dat goed. Ja, dat is weer. Ja, dat is een zonde. Ja, nee, het is nou alleen maar beter geworden. Ja, nou ga je ook deputaire geweest, hè? Dat is, Ja. Wat vond je mooi, het muziekmeisje of deputaire geweest? Nou, alles op het tijd. Ja. Muziekmeisje weer in de jeugd heel mooi en deputaire letter. Muziekstander. Ja, En dus ja. hier. Verhalen vertellen, Silze Joert. Jan Aukema begint al bij de door. Dus het spelmeester na je madam optreden. Speel op Helle bij Jaap Mulder. Achter in het bakje en ik kreeg een auto achter me. En ik weer op wat ben ik ringen naar Sengel. En dan ging het boer mee, nou stap. Ik en nog zien. Wint de wietpetten. En jou de wietpetten, wat ken je? Ja. Uit Heerenveen. Ja. Rijbewijs. Ja, ik net, no? Nou, bij mij, joh, nou, dan. Nou, je maar. Nou, hij zei, breng het er maar heen, hè. Dan denk ik wil even naar de Orlieta. Ik kom bij Bram Schieten niet aan de koffie bij uw stuur in huis. Ja, maar die 24 goenen gingen wel terug. Ja, die gingen wel terug. Ik denk, misschien heb ik een makje. Nee. Dat is mij ook komen. Eerst maar Cinema. Want je kan op een fiets, ik zie Ja, hè, ik ben hier ouder maar. Dus Ja, ik fiets er nou. dan is het gewoon, hè? Dat is, ja, zelf. ja. Nou, we zullen eens eventjes Gauw naar leren binnen. wat we hier moeten. Ja, kom goed. Ja. Kom goed. Oké. Ze zijn er klaar voor. Eerst naar de oefenronde. De potentieel nooit geld, Jan. En dan is het Safir.
hele zaal vol zitten. Ja, en dan loeren wij stiekem tussen die namen te roten, want meestal zitten. Als een open toneel een blokje spelen show, die de fleur de eeuwen strelen. Als de willen nog, tot een zillen vlog, alle meesten onderheen. Maar dan niet er staan, vanaf en muziek, vergeet altijd en oren. Dat zijn Jansen niet, en ze hakken lief, in de fleurige troubadour. Daar komen ze weer aan. Hoi, het weekend jongens, go. Hoi, zie jou hoe van katoen. Hoi, dan is hij in het station. Maar de fleurige troubadour. Maar de fleurige troubadours. Ja, ze kennen het nog. De fleurige troubadours. Maar ze praat op het heden ljouwer. Oer vroeger. Oer hun tijd. Nou, dat smaakt het tegen. In dat mooie Gastelaan. Je begon het. Recreatiecentrum Sondel. En Simmers treden we op in Sondel, in het vakantiecentrum. Dan spelen we ook voor die scoutband, hoor. Die kwamen er dan ook. Ja, dat kost jongens, ik was even ritselen, hoor. Maar die vrouwen die snapten het. Ja, die stingen nu op te wassen. Ja. Nee hoor? Ja, ik was schadelen, ja. Het was een beetje dat zij Kobe, ze zei ja, er weer niks op die dorpen. En dat wie ik zei, dus we waren blij dat ze het weer. Hè? Het eerste wat er weer de Rode Kruisfilm ingepreerd in het lokaal van Christelijke Belangen. Dat we dus verzet zijn, maar toen maar die muziek heeft wat leuk aan. Ja. Sint-Wurg gaat de jeugd naar disco's en weet ik wat. Nou, dat weet er helemaal niet. Maar je hebt wel een keer die dorpsfeesten, hè? Maar muziekkorps en dergelijke, dat vind je altijd wel fijn. Dorpsfeesten. Ja, dat is ergens het hechtepunt van hier, mooi. Nou, ik ging mandolineles en er weer gitaarles. Die banjo's hier les, accordeons. Moest altijd toch wel iets leren. Je kan niet samen een muziekinstrument bespelen. Maar waar joeg in de 50er jaren mandolineles? Nou, daar ging ik voor naar Snits. Ja? Hoe ben ik aan mijn mandoline gekomen? Nou, die kochten wij bij de rapper in Snits. De rapper, ja, dat is de rapper. Nou had Jaap hem voor mij gekocht. En Jo, speel je nou nog alle jongen nemen op een mandoline? Nou, nee. Oh? Nee. Maar je ham nog wel? Nee, ik niet meer. Ik ben trouwd en volgens mij hadden dus men toen wat oproemen en zijn ieder voor te wekken. Op een of andere manier. Ik heb nooit... Zo, in die tijd en Bajo hier net zo'n grote toekomst. Als je hier nou dat je hem naar Erl vregen. Nou, dat hier wel kregen. Ja, dat hier makkelijker kregen dan dit. En Bajo zie je. Ja, wat wil je nou met Bajo? Daar moest je over reden. Ja, zag ik hoe dat. Ja, heid, maak een banjo. Ja, nou, wat ben je toch maar zo van denken, wat is dat? Nou, maar dat kan mooi met spelen, heid. Ja. Maar je vraagt, wat is dat? Ze weten niet wat bieden. Instrumenten, maar dan moest ik kleding komen.
Je hebt al een strikken nou, denk ik. Ja, zeker. Het is nog een strik en nog een blauw broek. En het over het koel nog krijgt, maar ja, dat wordt al wat minder. Het wordt wat minder, hè? Ja. Zij krijgt foto's, ik zei, ze is niet warm. Zit de weer net vol in? De weer? Nee, het is helemaal niks. Het is echt iets bijzonders dat we er kwamen. Ja. Ja, die optredens vinden ze heel leuk. Ja, maar waarom waar dat zo gruut, zeg maar zeggen? Grutter als gewonnen. Nou ja, we zijn alle keer enthousiast. En Jaap, dat weet wel echt in die de boel wel op. Ja, die koelfitri, hè? Ja. Ja, maar moest ik melken, hè? Nou, ik betekent, dat weet ik wat. Eerst melken? Eerst melken? En dan worden we eens melken, hè? Ja, ja dan moet je wel even omsteen leren. Wij zien al wat is leerd. Ja, ik weet hem wel fietje. Ik weet het jongste Famke. En ik heb daar heel wat bijgebracht, hè? Ja, ik heb protten van jou geleerd. En mocht je wel mij? Jawel, zei de mem die vond wel dat Jaap, dat wie wel vertrouwd. En dus werd het tijd om even met Jaap Mulder te praten. Er wie neert. Er weer nog 3 orenclubs. Dat weer de Krontjong Club in Bantegeer. Dat weer Brouwers Accordeon Orkest in Gietjerk. En dat weer Marklanken in Samar. En dat weer het. En dan weer wij de vierde, de Fleurige Troubadours. Waarom hieten die de Fleurige Troubadours? Nou, Troubadours, dat weer dus minnezangers. Dat bent normaal, hè, Troubadours? Ja. Dat heeft ik gelijk hoor. Maar dat weer minnezangers. En die minnezangers die zongen zowel fleurige lieden als minder fleurige lieden. En wij woonden nadruk aan op het fleurige. Daar hebben we moeten praten over de namen. Nee, als wij maar spelen, dan kun je de naam net zo volle schelen. We hebben een goed voorbeeld. Dat weer Vrij en Blij onder leiding van Wessel Dekker. En bij de VARA daar zie je de vlierenfluiters onder leiding van Johan de Boorder. En dat weer punten werd wij ons op richten. En zeiden, nou, als wij nou zokse wat een beetje geerstald krijgen, dan zou dat heel aardig wezen. Toen hebben we de eerste revue in gezet, Tutti Frutti. Dat weer in 52. En daar ben we niet volle de boer mee op geweest. Maar het weer een prachtige oefening voor onze grote revue, Lid ze maar komen. Waarvan wij een oordeel hier met de provincie in wees binnen. Je hebt gewoon een oordeel heen in de provincie? Nee, gewoon een oordeel heen. Ja. Vonden ze dat mooi oordeel? Dat heb ik uit de recensies opmaatje ken. Dat op één slechte recensie naar de oren het allemaal mooi vond. Ze tilden, ze heeft mij de kuten. En doosjes zo licht en zo klein. Ik kon het te kiezen besluiten. Dus doet ik ze alle 3. Tralalala, tralalala, en vrij jullie nou alle jaren, waarom doet de stouw alle 3? Dan krijg je met onder de jaren. De vierdagsgeefje erbij. Tralalala, tralalala. De troubadours, jongen, je hebt die nog in de oude stavering. Dan hing je hem Lid ze maar komen, die revue. Maar dit ben je hem al hier. Ja. Accordeon, duo, cowboyband, zang, voordrachten, dat ben je hem al hier. Ja, je hebt die in mijn lidse groepjes dingen. Abe Brouwer hier de geerstalling en regie. Die hier ik de teksten schreeuwen? Voor een deel. Voor een deel. Ja. Jo hier ik teksten schreeuwen. Ik heb ik teksten schreeuwen, ja. Ik heb natuurlijk een geweldige vooropleiding gehad in die tijd ik al in Sondel. Daar moesten je bonte jongen verzorgen. En dan wie het zo dat ik dus een interview hoorde met de gasten. En dat ik dan in de pauze naar het kantoor vlieg. En dan mag ik daar een rimelerijtje op. En na de pauze kregen ze het met de gitaar weer waarom. Dus het denken over die dingen en het snel van Aap op Jaap rimelen, dat heb ik wel leerd. Ja. Maar een revue, daar moet je een heel soort woord van mij nemen. Ja. Je moet een bus hebben, lucht, loertechniek, materiaal bijwijzen. Ging je hem al erbij regelen? Ja, dat hebben we erbij regelen, ja. Daar heb je een speciale meester voor. Ja. Maar je hebt wel een heel soort werken van horen. Ja. Je zorgde dat de aanplakbiljetten kwamen op. Ja, nee, maar ik bedoel, van die ene kwam het oor. Dus ja, we gingen toen, nou ja, dat neem je geen actie gewoon, maar toen gingen we 50 euro voor de vereniging die dus uitnodigen. Dus ik weet wel, ik ben een keer
Ja, dan was ik 15 jaar nou en dan in die tijd had ik die familie in Balk, want toen moest ik bij Houwerwijk naar een man om dat te bepraten, om buiten doen we dat zou worden. Toen ben ik eerst met de bus naar Heerenveen, toen met de bus naar Oosterwonderhek. Ik lees, stond er met de vrouw erbij, ik zei hier hek een keer een fietsje en dat weer bij Hotel de Zon. Nou, dat deed dat. Nou, en toen moest ik het looi snieren. Nou, die man wist niet wat er zei, dat er weer zei. En toen ben ik 15 jaar. Dan is dat... Nou, maar dat vergeet je echt niet, weet je. Hoe goed dat je dat doet. Dan hier ik een Solex, nam ik naar Snipperduin. En dan was het me samen bestellen. Je keer bij de garage Solex hier week de hele dag turk ik die darten terug. Zo'n heel gewone. Ja, dat kostte de Solex. Ja, ik ben de hele dag onderweg en samen bespreken verder. Nou, dat weekend, ja, dat heb ik verdiend. Dus je ging zelf naar die plak en dat betalen dat plak net, zeg maar. Nee, we organiseren het zelf, ja. Als je naar de zaal, wie koert alle keer en zo. Ja, en dan kwamen de meesten vanzelf wel. Dat is, Ja, maar er kwamen de raambiljetten, nou, die moesten er dan ik weer ophangen. Dat diende ik al, ja. Dat ging ik bij de winkel langs, ja. Hoekstra was hier altijd uw chauffeur. Ben je de 40 was chauffeur? Stel de bus altijd, goed spul onderin. Ja. En ik kon me een podium opbouwen. Die chauffeur die wist het dicht. Ja, die wist het dicht. Die wist het dicht. Dus dat was een medewerker. Hij reed de bus, maar hij zet de coulissen en dat speelde. Wie de tijd van de Zuidwest. Hier in Kalliger is ook een prachtige oude auto's al ter beschikking. Van de bakker en van een boer die een auto hier. En van Aukema die hier een taxibedrijf, dus die taxi mij. Nou, daar werden we alle keer maar intrappen. En al die coulissen die mij moesten, ik mij. Nou, het wie ik wel een voorstelling. Dat hebben ik wat beleefd even zo. Dat vind ik een fantastische tijd. Met al die mensen die mij erheen reden bij al die plakken. In 1953, maar de storm daar in Zeeland, toen hadden we de uitvoering in Nijmegen. En toen hebben ze mij thuis gebracht en het was een verschrikkelijke nacht. Want alle bjemmerlijn om. En dus met mijn hart die zit in Zakkenaas. Ik denk, hoe komt dit hier? Maar een paar jongens van de club die hebben me thuis gebracht. En dus met hem zei, je moet er vannacht nog bij je bloed te slapen, want je hebt er net waarom. Dus hij had alle broodjes gemaakt en sap en alles hebben ze hand. Maar de jongens zeiden, ja, maar wij kennen je niet bloemen, want de telefoon wil ik niet meer. Dus dan winnen die ouders ook ongerust. De Nijmegen Toren is het symbool van Nijmegen. Als de toren niet meer in Nijmegen wezen, is een Nijmegen van de kaart. Want als je zegt, waar ligt Nijmegen? Oh, heeft dat dorp zo'n grote toren? Ja, ik zei, dat is Nijmegen, daar ga je wel heen. Dus die toren uit bij Nijmegen en Nijmegen in de toren. Nijmegen steekt een toren die dood is, die hoopt al eeuwen lang bewaard. Oud en jong van allerlei geslachten, maar uitert nooit de een of andere klacht. In vroegere tijd stier er een tjerke efter, de Spanjaard schieten hem der efter wij. Maar nee, madem leert het punt net lezen, maar bracht het voet en toch net verder naar. De toren die raken in de 50er jaren in verval. Die moest gerestaureerd worden. Nou, toen kwam er een commissie op gang omdat wat verder te maken moest geld komen en er moesten acties gediend worden. Toen hebben wij als troubadours uw steentje er ook aan bijdraagt, droegen om daar een fest te maken en daar maar de boer op te gaan. Zo steed de toer, daar nou wat te vervallen, maar mensen kennen wij er niet ontwaan. Nee, dat maat ons
en nou net langer wacht je. O, zil de toer, u stal me neven Jan. Volle lof en leien had ik nooit iets voel. Wat ik hier dreamde had met leven joen. Zo de vieren kinderen, dat mijn het me druk. Meer koe ik bankje, want hier langs me bluk. Ah, jongen, toen zit je daar vol van, jongen, dan molken in de bus wat hier en willen. Ja, dat vergeet je nooit meer. Van dingen van waar je lint bent weet, maar dat vergeet je niet meer. Dat is zo prachtig. Maar wat vind je er mooi aan? Je moest weer optreden, hele jongens zweten en we daar ik willen. Ja, ik weet het, het zit erin. Ja. Gezellig toch? Ja, ach, ik zei later worden zo, het heeft mij mooi ontwikkelen. Ik bedoel, na maar met iets praatje gebeurt niks, zou we crackers zijn. Dan wil je dit nou wel heel wat hoor. Ja, ik vond het prachtig. En ik geloof niet in dit machine zien ooit een jong vuit in dit. Please? Ja. Denk je dan wel eens mij heel soort langzaam die tijd weer om? Nou, een soort langspel. Je moet er net over druwen, dat geldt voor alle dingen. Maar wel maar een soort nog en willen, dat vind ik wel een mooie Friese uitdrukking hiervoor. Hebben een soort van leerd? Ja, verschrikkelijk soort, zo ik niet met jou zou oreren kennen. Nee, dat hebben we daar leerd. Dat komt uit die muzikaliteit bij je? Nee, muzikaliteit, maar ik teksten en conferences en al die dingen. De vrijheid om op een podium op te treden, dat hebben we echt daar leerd. En de orenmeester en ik. En in de rest van haar leven hebben we er alle een soort nog te willen van hand. Dat we niet alleen het doel die voor jou hier, maar letterlijk. Heb je het een mooie tijd? Ja, een mooie tijd. Je binnen mij onderschatten dingen aan de gang, maar zo'n jong programma maatje over invulling van het 51 jaar wat men dat dier, zou je eeuwig weer bij u uitkomen dat je zegt, hé, die luurde hier toch wel iets wat nog net hier. Maar dan mag je ook rustig de skurft in had dat die maal al hier in Sjenst moesten en die vrouw al hier trouwden. Ja, dat werkt wel zo. Ja, dat het ophouden. Dat is weer. Ja. Dat werkt een hele dravige situatie. Het is zo dat als we elkaar joggen en bij elkaar binnen, dan komt toch een verschrikkelijk soort van dat orde en wat. Maar ben we samen weer een groep. Ja, dan ben je samen weer een groep. Dus er zit toch een binding plaatsvond die dus verder gaat als een PI. Ja. Je bent de familie troubadour. Ja, zoiets is het. Ja. Dit weer het laatste optreden van de fleurige troubadours. Na een week gaan we naar de Lemmer. Daar wie je altijd de Lemmerboot. De Jan Nieveen. Die veer van Lemmer naar Amsterdam. Voor, in en na de oorlog. Had een soort belippen. Later kwam die boot weer in de Lemmer. Daarover, de Lemmerboot. Na een week in het paard waarom.